Johnny Depp? Toch nog wel. Met een piratenschip hier binnenkomen varen? Ja, eigenlijk wel, hè. Heeft u twee huisdieren op uw hoed zitten? Ja, dat is Pogo en Logo. Dat zijn twee papegaaien. Shanti's liederen, dat zijn liederen die gebruikt werden aan boord van schepen. En daar werd door middel van zingen het zware werk wat destijds aan zeilboten moest geschieden, verlicht. Wat vindt u van de Shanti muziek? Hartstikke leuk. Ja, echt leuk. Maar daar hou ik net van. U bent een beetje verslaafd aan de Shanti muziek. Nou, verslaafd. Ik vind het wel heel leuk. Wat vind je van het festival? Ja, geweldig in één woord. Ik sta hier al jaren als toiletjuffrouw en ook daarvoor kom ik hier altijd al. Ja, je bent echt fan van Shanti muziek? Nou, heel veel wil ik niet zeggen, maar mijn vader die zit in het Shanti koor van de brandweer Rotterdam. En mijn moeder en ik die zingen weer in een afstammeling daarvan, Betty Fox, Barend Fox, Betty Fox. Dus ik weet wel het een en ander, maar ja, het is gewoon super gezellig. En op zo'n festijn als dit, de mensen drinken ontzettend veel bier. Het is niet te geloven af en toe, maar er gebeurt nooit wat. Is het niet een beetje deprimerend? Dat lijkt misschien zo, maar er zitten best wel nummers bij die echt wel vrolijk zijn. Vooral omdat sommige van die liedjes die zijn bestemd om hun ongenoegen te uiten over het leven aan boord. Ja, het is één groot feest. Ik kijk er het hele jaar naar uit.